De machines hadden vanmorgen maar druk mee. 292.000 bitboekkranten moeten gedrukt worden, zodat ze wensje maar de hoes en hoesbladen roembracht worden kunnen. Het is een geervetting van de projecten die in het bitboek staan. En er wordt ook nog eens uitlijn waarom Ljouwert maaidorcht. Burgemeester Vet Kronen van Ljouwert krijgt het eerste exemplaar van de uitjouwer. Draagvlak is iets wat altijd moet groeien. We merken al steeds meer, we hebben de laatste bijeenkomst gehad met 1100 mensen. Enorm veel bedrijven, tientallen hebben zich al hierachter gesteld. Gemeenteraden, dus ik denk dat iedereen opeens ziet van ja, dit is een kans die we niet moeten laten lopen. Hier het is net volle jeder, Matten. Ja, dat kun je zeggen. Achteraf had het misschien wat eerder moeten. Aan de andere kant is het zo dat tot de dag van vandaag is er heel druk aan het bitboek geschreven. Dus je kunt natuurlijk pas wat aan de Friezen gaan vertellen als je het zelf ook een beetje weet. En dat moment is dan nu aangekomen. De Stichting Culturele Haatstad kan net zeggen hoe vol de bitboekkrant ook kreeg kosten had. En misschien komt dat ook wel goed uit, want de gemeente hier moet jou nog een besluit nemen over het wolles net maaidwaan van Ljouwert. Er lijkt het wel een meerderheid te wezen, maar toch lijkt het een risico om nou wat bitboekkranten te drukken. Ja, dat zou je wel bijna zeggen. Maar er is een meerderheid in de Raad voor culturele hoofdstad van Europa. En dat zal ook zo blijven, verwachten wij. Aan de andere kant kunnen we daar niet op wachten, zeg maar. Hè? Want deze krant, dat is al een hele operatie. Het bitboek is een hele operatie. Wensje wordt de bitboekkrant verspreid door de hele provincie. Dan wordt het definitieve bitboek van Ljouwert ook inleveren bij de jury.